Ik zie de hele tijd lachen, dus ik ben heel erg blij. Heel erg blij dat het is gelukt en dat we hier bij elkaar staan en prachtig weer. En dat we hier natuurlijk weer heel veel jaren vooruit kunnen om mens en dier te redden hier op zee in een omgeving. De KNRM-locaties Ballemerbocht en Nes op het Amelon binnen bij elkaar bracht daar in een boordhoes. Een grote stap. Het besluit waard in 2016 al naam. Nooit zien je letter is de officiële opening. Willard, wil jij even naar voren komen? Het voordeel is dat je een grotere ploeg krijgt, dus veel meer uitwisseling hebt. Dus het minder van één groep die met één boot vaart en een andere groep die met een andere boot vaart. Ook qua cultuur waren er best wel verschillen, qua stijl, qua achtergrond. Dus is het heel mooi dat ze toen zelf, de vrijwilligers, hebben gezegd: wij willen gewoon naar één uitrukpost op één locatie. En dat hebben we nu kunnen realiseren. De reddingsdienst is afhankelijk van donateurs. Ook dit boordhuis is met donaties bouwd. Daarom wordt de organisatie wat voor deze mensen waarom dwaan. Het is super mooi om te zien hoeveel belangstelling er is. We hebben hier wel 250 tot 300 mensen. Dat heb ik nog nooit meegemaakt, zoveel. En dat komt mede, denk ik, omdat we naamgevers de gelegenheid hebben gegeven om geld te doneren, maar ook hun naam op het boothuis te plaatsen. Ik heb ook gezien dat heel veel mensen toen ze aankwamen meteen daar naartoe zijn gegaan. Hun naam gezocht, die ze hebben dan gedoneerd. En daar ook meteen foto's van hebben gemaakt. En voor sommige mensen ook wel een emotioneel moment. Dat zijn mensen die soms zijn overleden. En ter herdenking dan op deze manier de KNRM ondersteunen. Maar ook de mensen ze laten voortleven.